Nou, we staan hier in molen de Rood in Drilst. Molen van waarschijnlijk voor 1683. Maar dat hopen we van dit hier nog uit te zieken. We hebben geld gekregen voor een bouwhistorisch onderzoek. En daar een onderdeel van is het dendrochronologisch onderzoek. Nou, dat klinkt heel mooi. En wat is dat? Daar kan men om het nemen van houtmonsters bepalen wanneer een beam veld is en waar die gegroeid is. Nou, het leuke daarvan is, als stel die beam gegroeid is, ik neem maar wat in Noorwegen, hij is veld in 1650, dan kiest haast maar wisserig zeggen dat de molen van 1651 is. En wat we nou steeds is 1683, maar dat is een oorname. De molen die is voor het eerst beschreven in 1683, hij is gebouwd in Zaandam, daar ben we wist van. We ben ik wist dat hij in 1829 naar een Drilst gekomen is. Maar we hopen eigenlijk nog te ontdekken dat de molen nog een volle orderhistorie heeft. Maar dan zullen we dit hier achter komen. Nou, wij gebruiken de molen nog steeds van productie en dat is even een beetje tussen aanhalingstekens. De kist net natuurlijk 100% productie met allemaal de molens, dat is vroeger. Toevallig juist nog een boekje lezen over de houtzagers van Zaandam. In de 19e eeuw begon die maas om een kwartier of 4 tot jongens 9 uur. En dan wie het Heswell Sanchez in die hen interviewde. Dat ja, tot 9 uur, monsieur, dan moeten we het spul nog tegen gooien vast maatje, want dat valt net onder werktijd. Dus dan ben we pas om 11 zien thuis. Nou, dat kiest die wordt daar met maatje. Ik zou dat willen trouwens. Maar in ieder geval, wij vinden het wel heel wichtig dat de molen gebruikt wordt waarvoor de bouwd is. Nou, not using is losing. Dus sowieso moest de molen gebruiken om hem in stand te houden. Het is heel slecht voor een molen om stil te staan. Maar wij hebben eigenlijk een gedachte, een filosofie, dat als de molen, op de molen is een monument, maar eigenlijk is het productieproces ook een monument. En dan zei ze van ja, nou dat houdt zeer in de Loekster en BM in Saarsten, maar dat kan iedereen leren. Ja, dat kan iedereen leren. Maar het hele vak van houtzegen, waar moest hout wetterje, hoe lang moet het, welke bjem moest wetterje, moest je zelf uitzieken, moest je keepje. Nou, als het alleen maar de demonstraties is, dan had ik geen stand. Dan verlies je, was ik al hier opstroost, maar die kennis gaat heel snel verlenen. Maar wij gaan vanuit mooie, weer elke waanje, tongetje, vreed en sneeuw gewepen. En de meesten zijn nou altijd welkom op sneeuw. Maar zoals nou is het waanje. Maar tongetje is ik, als wij draaien, de doos zit altijd neer, de meesten zijn altijd welkom.